Dag Emilia, is Elise. We zijn hier in mijn office. Ik heb twee zussen, Adèle en Gabrielle. Adèle is de middelste en Gabrielle de kleinste. Maar helaas, ze zijn niet daar. Gabrielle is in Zwitserland en Adèle is in Doc. Dus ik laat een foto's in zaal. Dus hier is Adèle, de middelste, Gabrielle, de kleinste en hier mij. Ik heb drie handen, Dali en Fendi. En ice. Ice! Ice! Allez! En de laatste, ice. Het is een grote handen. Ici! Ice, ja! Ik woon in het platteland in een oude boerderijtje. Twee jaar geleden ben ik met mijn vrienden Clemence naar Marokko geweest. Ik ben ook met mijn familie naar Dubai gereisd. In Dubai heb ik dolfijn gezien. Ik ben naar Barcelona met mijn neef Juliette geweest. Het was super vakantie. Aangezien dat mijn moeder dol op Italië is, ben ik al overal in Italië geweest. Dat is een foto van mijn familie in Rome. Voor de verjaardag van mijn beste vriend Louis, we zijn naar Parijs gegaan met mijn moeder. Elke jaar, we gaan skiën met mijn neven Juliette, Jeanne en Victor. Deze zomer ben ik naar Miami, Orlando en Key West geweest. Ik ben ook naar Chicago geweest omdat mijn vlucht geannuleerd was. In Miami en Key West en Orlando we hebben veel bezocht. We hebben ook naar de Universal Park geweest. Voor mij, de belangrijkste waarde in mijn leven is vriendschap. Vriendschap helpt me elke dag in mijn leven. Ik heb twee hobby's. Ik speel hockey en ik ben pi. Dus ik speel hockey drie keer per week en ik ga naar Pi één keer per week. Hier zijn we in mijn hockeyclub Louvain-la-Neuve met mijn vrienden. Elke zaterdag heb ik hockey match en deze zaterdag we spelen tegen La Rasante. Elise! Ik denk dat je hebt begrepen dat ik een goalkeeper ben. Volgende jaar ga ik studeren in Vancouver in Canada. In Canada zal ik bezoeken Toronto en Montreal. Ik zal zien ook Bayern en Wolves. Ik zal graag naar Bali te bezoeken of Zuid-Afrika voor het olifant en zoals. Ik luister graag naar muziek. Ik luister naar pop, rock en zoals.
Mijn favoriete zanger is Pink. Ik vind dat ze een geledig stemtimber heeft. 3 jaar geleden ben ik naar haar concert geweest en het was fantastisch. Voilà, mijn video komt op het einde. All excuses voor alle fouten dat ik gedaan heb. Ik ben heel blij kennis met jou te maken. Kusje en tot binnenkort, Elise.